Goedemiddag. Goedemiddag. Dag jongelui. Ja, je moet gaan werken, jongens. Ik heb pech. Heb je pech? Ja, dan moet ik kijken wat er weer, moet ik werken. Maar je stond toch in de schaduw? Ja, Wie stond niet? Af te zien. Venlo. Ja, maar hier is het lekker. Wat? Dat is eigenlijk met de beurs, hè. Ik ga werken, jongens. Nou hebben we eigenlijk, ik zit een beetje, ik twijfel een beetje, jongens. Nou ja, we hebben in de bijna 10 jaar dat we dit programma maken, hebben we eigenlijk altijd gezegd, we hebben een sleepseverbod, hè? Een sleepseverbod. Wat is dat? Ja? Ja, weet je niet wat een sleeps is? Ja, dat is, Oh, ja, maar daarom, ik moet gaan werken en ik ben verplicht van mijn werkgever om dienstkleding aan te doen. Dus ik Maar kan ze die- wel even doen als je wel dat Nou, we hebben eigenlijk we hebben eigenlijk altijd gezegd van we doen geen hoogwaardigheidsbekleders en zo wat zal. oh de maar- wasstraat. Zoiets zit je bij mij niet, hè? Ik zit gewoon een normale, ik ben gewoon een normale beroep. En dat is? Ik ben touringcarchauffeur. Oh, nee, maar die hebben we al eens drukker gehad. Dat is wel grappig. Ik kwam er laatst aan nog een tegen die we jaren geleden een keer in een programma hadden gehad. En die zei van, wat ze nog van de touringcar? Gingen die naar de zwemles geloof ik, met Ja, dat de zou kunnen. ligere schooljeugd. Ja. Hoe lang zit jij al in het vak? Goh, van 1995. En wat heb je ervoor gedaan? Ja, dan zijn we een uur aan het praten. Oh. Ik kan bijna een eigen biografie schrijven voor wat ik allemaal gedaan heb. Serieus? Toch geen 12 ambachten, Ik heb- 13 ongelukken? Of Nee, wat? ik ben nergens ontslagen. Oh, dat is, Ik ben dat is een goed. weggegangen omdat ik het, ja, gewoon waar ik het niet zo. Dus je hebt altijd aan nog zelf gesleuteld? Ja, nu nog. Ja? Ja. Ja, nee, oké, ja. Ik ben oorspronkelijk heb ik een werktuigbouwopleiding. Dat heb ik gedaan tot ik pakweg 28 was. In diverse plekken. In Duitsland heb ik gewerkt, onder in de koel gezet in Duitsland. Toen ben ik naar Nederland gekomen, ben ik naar de toenmalige Volvo Car in Born gegaan. Toen het nog allemaal koek en ei was. Toen ja, maakten ze nog een stukje DAF en een stukje Volvo. Ja. En uiteindelijk ben ik bij de post terechtgekomen. Aha. Daar heb ik 33 jaar gewerkt. Maar ik ga een druimenskijntje. Ik wil altijd een keer een eigen bus hebben. Oh, je dacht inderdaad, een ruim. En toen was ook. Dat knippen ze eruit, denk ik. Dat Nee, knippen ze want we eruit. knippen niet. Dus daarna een druim vernucht, kunt. Ja, ja. Maar goed. Ja, in Ja? ieder geval dus. En toen was ik 57. Ja. En toen ik zat al in een bos van het was toen post. Wat was het toen eigenlijk? Ik weet het gar niet meer. PTT net was toen al. Ja, lang nou in niet. ieder geval PostNL of zo. Ja. En toen kwam er een nieuwe reorganisatie en dan moest ik landelijke projecten gaan doen vanuit de standplaats Den Haag. Ik zeg, hier gaat toch geen Limburger naar Den Haag zeker? Niet? Nee. Dat gaan we niet doen. En ik was bezig met een busbedrijf. Dat heb ik, wie 57 jaar was, overgenomen. Ik noem de naam niet, want dat is reclame. Is bekend. Nee, doe je maar niet, ook al heb je al allerlei firmanamen genoemd, maar dat Oh, maakt ja, niet maar zo- ja, maar goed, ja, Ja. oké, goed. Ja. Ja, goed. Ja. In Maastricht gesetteld. Mhm. Ik ben dan met gestart en ik ga me voorgenomen als ik 64 ben, 64, ik Ja. kan verkopen, doe ik dat. Dan heb ik mijn druim verwezenlijkt. Mhm. Dat heb ik gedaan. Dus dat is ook gelukt. Ik ben met één bus begonnen, ik hou er 3. Eén bus is naar Polen gegaan, één naar Wit-Rusland en één riet nog rond in Meersen. En ik ben nu 72 en Ja. ik zit nog altijd achter het stuur. Maar- En ik heb gezegd tot 75 als ik gezond blijf en dat kap ik ermee Oké, touringcar. op de touringcar. Ja. En ik zit nu in Valkenburg bij bedrijf. Oké. Een groot bekend bedrijf. Oké, en waar rijd je zo al naartoe? Hoe wilt je rijden? Er zijn 2 plekken, daar hoeven ze mij niet meer voor te vragen. Den Haag zeker? Nee, Oh, dat is ook wat moeilijker, maar het is niet zo erg. Parijs ga ik niet meer heen. want? Dat is niet te doen met een bus. Als ze door terugkomt zonder schade, dan ben je een topper. Oké. Ja. En ik Zit je geen topper dan? Jawel, maar Oh. ik wil de stress niet meer. Ik ben op Ja, leeftijd. ja, kan je me iets bij voorstellen? En Londen, Dezelfde reden? onder andere. En die hebben zoveel regels. Dat best eigenlijk een week van tevoren aan het lezen wat ze daar allemaal waren en niet mogen. En die zien van de verkeerde kant. Van de weg. Ja, dat klopt. Maar dat is het probleem niet. Want zo gauw, ik ben al daar geweest, zo gauw als ze van de boot afreed,
Ja? zei Tommy, er moest niet rechts om de rotonde, er moest links om de rotonde. Ja. Dus best wel gewend voordat ze bij daar zijn. Oké. Dus ik heb geen voorkeur. Ik reed in de buurt. En ik reed binnenkort heb ik 2 vijfdaagse naar Duitsland. Einde naar de Rijn, einde naar de Moezel. Lekker. En ja, wat zo. En vriendin gaat af en toe met, dat ze tijd heeft. En die zorgt voor de lui achter me, dat die niet beginnen te knoteren. Oh, dus je hebt dan tegelijkertijd ook een gastvrouw aan boord. Zo kent ze dat nemen. Oh, hallo. Dat maakt het wel heel aantrekkelijk. Ja, voor mij waar, ja. Ja. Nou ja, voor de lui ook, want ik Oh, denk dat die oh. dat biertje gezellig vinden. Absoluut. Absoluut. Wat is de favoriete plek om op te Waar rijden? ik naartoe? Ja? Nou, eigenlijk heb ik die niet. Ik heb zoveel mooie plekken in Europa gezien. Lourdes? Destijds op het programma, volgend jaar, week 36, Nu al? met een ja, dat moest op de film, want dat is Ja? ook een tijd. Met een bekende zangeres in Limburg, Marleen Mals. Ja? Onder auspicie van haar gaan we met een hele club lui daar naartoe, als het lukt. En dan gaan we daarbij. Oké. 3 dagen. Ja, tenminste, ja. Ik loop eens door het water en dan hoop ik toch niet zo aan het Zet ik maar ergens op het terras. denk het niet. Maar ja, voor de rest, ja goed, en voor de rest zal ik vertellen. Ik ben in Praag geweest, ik ben in Boedapest geweest. Ik heb 3 of 4 concentratiekampen gezien. Indrukwekkend. Auschwitz was voor mij het meest Ja? indrukwekkende. Daar zag ze dus echt wie de wereld in zat. Ja, maar dat is ook heel indrukwekkend Toen. met de spoorlijnen door die... Oh, maar kijk, daar lagen ook de schoen van de kenjer en de kleier van de kleier, Ja. die lagen in de vitrine. De haren die zo afgeknipt en die worden verkocht. Hulpmiddel voor mensen die niet konden lopen met in de stek. Noem het maar op. Bergen-Belsen. Is je er ook geweest? Nee, dat ligt te nerven, maar daar ben ik niet geweest. Dachau. Nee, ik ben in dinges, Maria, hoe heet het nou, bij Praag. Ja, ik ben slangennamen aan het houden. Bij Berlijn in de Ik buurt ook. ben ik geweest en bij Praag in de buurt. 3. Wie? Theresienstadt? Theresienstadt, ja. Daar ben ik geweest en nog een. Maar ik heb daar eerder gezien wat te goed komen, dan zag ik je wel lopen. Ja? Dan zou er op de fiets geklausd. Oh, Lourdes. Ja. Ja. Nee, maar dat was wel heel indrukwekkend, moet ik zeggen. En ik ben een keer in Noord-Frankrijk geweest. Dat is een plek waar de oorlog op zijn sterkst geweest is, zeg, om zijn heftigst. En daar is een gebouw, dat hebben ze gemaakt, helemaal plat. En dan gaat een pendel en dat ziet uit wie een granaat. En dan hebben we allemaal van die kleine ruitjes, of mensen op een boerderij best in de koostal, zeg maar. Maar dat is helemaal dicht. En achter die ruitjes liggen allemaal beenderen van mensen die ze toen de tijd de logen hebben gejast. Dat vond ik ook heel erg indrukwekkend. Dat was in Noord-Frankrijk. En door die ruutjes kan ze wel kijken. Daar kan ze doorheen kijken. En dan zie je die benen Dus tussen die liggen. beenderen van die lui allemaal liggen. Was een heftige tijd. Dus die monumenten die zien ook heftig. Ja. Ja. Maar voor de rest heb ik, ja, Noord-Europa ben ik eigenlijk nog nooit geweest. In het oosten heb ik gehad Polen. Fantastisch land. Ja? Steden, daar kennen ze zich helemaal niet. Als je in Gdansk komt, het centrum van Gdansk is hetzelfde als dat ze in Amsterdam ligt. Maar dat is gebouwd door Nederlandse ingenieurs, die zijn begonnen met de havens. Ah. En die zijn daar blijven hangen. En dus die stad daar ook gebouwd door die Nederlandse ingenieurs, die bouwkundig zijn in de zaken. Je hebt wat gezien van de wereld. Ja, ik zeg, ik kan het ook schrijven, een biografie. Maar ik wil niet onbeschoft zijn. Maar ik Je moet werken. weg. ik moet om 1 uur beginnen. Hè. Ik moet gasten, die komen van een cruiseschip in Maastricht, die moet ik toch gaan ophalen. Die moet ik in Aken in het centrum zetten en die gaan door naar de Dom op bezoek. Wow. En dan tussendoor, dan haal ik gewoon... Zullen we dan afsluiten met Maria, moeder Maria die bij God komt en zegt van ik zit tegen een burn-out aan en dat God zegt van dat is altijd zo'n goed werk gedaan Maria. Die moet zijn werkje ertussenuit, maar dan moet ze zelf kiezen waar ze naartoe wil. En Maria denkt daar van nou en dan zit ze op een gegeven moment tegen God van stuur me maar naar Lourdes, ben ik nog nooit geweest. Ik ken met mij met de bus met God. Kijk,
Nou, hebben we moeie opgelost dan. Hey, fijne Het dag was me nog. genoeg, hè? Ja, Gerard. Wie was de naam? Mat. Maat. Mat. Met TH Met Thea. en verder? Bekkers. Bekkers. Dubbel K, de betere soort. Oh, Bekkers. Oké. Geen kind elkaar? Dat is een buurman. Oké, nou, maar dan communiceer ik met haar wanneer het erop komt. Oh, dat is gewoon. Ja? Hey, fijne dagen. Groeten. Oh ja. Oh, dat kan die man mooi vertellen. Ja hoor. Maar Dat nou, ben je wel erbij, ja. nou ja, dan hebben we het nog gar niet met Ugge gehad over... nou ja, hij moet het wel rustig zien. Ja, ja.